En de hele dag al verblijft onze verslaggever Chiara van Weergaarde op de Marker Wadden. Ze heeft daar al in weer en wind verslag gedaan. Maar Chiara is nu naar binnen gegaan. En ik zie je op sokken staan, Chiara. Waarom is dat? Ja, klopt. We mochten op één voorwaarde naar binnen en dat was op je sokken, want er is net gestofzuigd. En ja, de Marker Wadden bestaat zeg maar voor 90% uit zand en modder. Dus logisch dat we niet zomaar naar binnen mochten. We staan in de hut van het huis van de wachter hier. Die zit hier één week lang om mensen dus de weg te wijzen en dat soort dingen. En ik sta bovenin, dus je hebt over het hele uitzicht, over het hele eiland heb je uitzicht met echt de mooie duinen en nog wat huisjes. En ik sta naast Daan Vreugdehil. En Daan is boswachter bij de Marker Wadden. En is hier dus best wel vaak te vinden. Hij kijkt ondertussen door zijn, verrekijker. Daan, wat zie je op dit moment? Goedemiddag. Nou, best wel veel. Ik zie hier allemaal bontbekpleviertjes. Er zijn wat bonte strandlopers. Ik verschuif even de telescoop. Die kan ik 60 keer inzoomen. Dus dat is behoorlijk. Kijk, de eerste grutto's zijn terug. Die staan hier ook. Ik zie een heleboel wintertalingen. Die zijn eigenlijk de hele winter geweest. Daarvan gaat een heel deel nog wegtrekken. Ik zie een paar bergeenden. Zijn dat nou speciale vogels voor hier of komen die eigenlijk wel heel vaak voor? Nee, dat zijn eigenlijk soorten die hier het hele jaar, of in ieder geval die hier nu gewoon zitten, standaard. Die gaan hier zo meteen broeden. Een deel zit hier dus in de winter, zoals die wintertalingen. Die komen dan in oktober. En dan zijn ze hier de hele winter. En dan vliegen ze straks weer naar het noorden toe. Jullie doen heel veel onderzoek naar wat voor vogels hier komen. Hoe is dat de afgelopen, jullie doen 5 jaar onderzoek sinds 2016. Hoe is dat de afgelopen 5 jaar veranderd? Ja, we doen verschillende soorten onderzoek. Onderzoek naar broedvogels, naar watervogels die er gewoon het hele jaar door zitten. En daar ben ik nu naar aan het kijken, naar die watervogels. 1 keer per maand doen we een telling. En als we die telling doen, dan tellen we eigenlijk gewoon alle vogels die er zitten. En nou ja, dat zijn dus onder andere de soorten die hier nu net waren. Maar er zijn dus ook meer wintergasten in de winter. En er verdwijnen er ook weer een heleboel in het voorjaar. Dus er is gewoon heel veel beweging eigenlijk door op deze plek. En je ziet dus in het begin waren de aantallen in de zomer behoorlijk hoog. En in de winter heel laag. Vooral omdat we nog bezig waren met het bouwen eigenlijk. Hè, waardoor we steeds weer slip op aan het brengen waren. En daardoor ging eigenlijk het bodemleven verdween daar ook weer. Dus dat moest zich weer opnieuw opbouwen. Waardoor in de winterperiode eigenlijk heel weinig vogels zaten. Maar afgelopen jaar zagen we dat er echt al substantieel meer vogels waren als de jaren daarvoor. En ik vermoed dat dat de komende winters ook nog weer verder gaat toenemen. Nou, hebben wij afgelopen winter, of tenminste eigenlijk vorige maand nog, een soort frietje uitbraak gehad. Het was ontzettend koud en het vroor ook helemaal dicht. Hoe was het op dat moment toen hier? Ja, dat was koud. Ja, het was ook hier koud. Ik had de bijzondere mogelijkheid om hier 2 weken te zitten. Eigenlijk voor onbepaalde tijd. Dat bleek 2 weken te zijn. En toen hebben we dus ook onderzoek gedaan naar welke vogels zitten er nu. Welke vogels verdwijnen er. En nou, dan zag je dat eigenlijk rond de Marker Wadden zag je nog een behoorlijk aantal vogels. En dat werd steeds minder naarmate er meer ijs kwam. Terwijl juist die compartimenten, die heel ondiep zijn. Hè, want daarom vinden de vogels het nu heel leuk. Zijn heel ondiep, dus die vriezen heel snel dicht. Waardoor dus op een heleboel plekken in die compartimenten helemaal geen vogels meer zaten. Omdat het gewoon compleet dichtgevroren was. En nu zijn ze dus weer terug aan het komen. Hoe gaan we nu richting de zomer? Hoe gaat het er hier dan uitzien? Ja, het is nu eigenlijk de grens tussen winter en voorjaar is echt 2 weken. En nu zit je eigenlijk aan het begin van de start van het voorjaar. Maar als je hier over 2 weken komt, dan zitten hier visdieven, kluten, van alles en nog wat. Kokmeeuwen. En dan ontstaan er hele grote populaties met gigantisch veel soorten. Nu is dat nog net een beetje aan de voorzichtige kant. Dus het is echt helemaal het begin van het voorjaar. En ja, dat is eigenlijk voel je aan alles dat staat op uitbarsten.
Wat maakt dit eiland nou zo fijn voor de vogels? Nou, het is sowieso een plek waar behalve een paar meeuwen zitten die af en toe wat roven, zijn er eigenlijk geen marters of vossen of wat dan ook. En dat vinden ze heel prettig hier. Ja, ze broeden op de grond. Het zijn allemaal beesten die eigenlijk geen mogelijkheid hebben om in de bomen te broeden. Dus die hebben eigenlijk het nodig dat er geen dieren zijn die populaties allemaal al die eieren of kuikens opeten. Dus die zoeken deze plekken uit. Dus qua broedvogels is het heel belangrijk. Maar ook in de trek zie je dat een heleboel. Het is gewoon een grote open plek. Op een plek die heel zichtbaar is voor vogels als ze van ver aankomen. En je ziet dus ook in de trek komen er een heleboel soorten die hier tijdelijk gaan opvetten. Er is veel voedsel en dan trekken ze weer door naar het noorden of naar het zuiden. Nou, dus de afgelopen 5 jaar dus onderzoek gedaan. Nou komen er nieuwe 5 jaar aan. Wat gaan we dan zien? Of heb je een verwachting daarvan? Ja, zeker. Het begon met een slikplaat en zand. Nu zit je eigenlijk in de fase dat er riet begint te ontstaan, maar nog niet zo heel erg veel. Dat er een paar boompjes zijn. Over 5 jaar dan zie ik dat dit voor een heel groot deel dit allemaal rietmoeras is. Dus dan zijn een heleboel van die, ja, wat we dan noemen pioniersoorten, van die zandplaten, die zijn dan weg. Dus misschien zijn er nog wel een paar, maar het grootste deel wat hier aankomend jaar nog gaat broeden, dat gaat gewoon verdwijnen. Dus je krijgt gewoon een verloop in dat ecosysteem, waar dus een heleboel andere soorten zich weer thuis gaan voelen. Welke vogel hoop je hier nou echt nog een keertje te zien? Ja, ik vind ze eigenlijk allemaal mooi. Dus het maakt me eigenlijk niet zoveel uit. Ik vind het vooral heel boeiend om het te volgen. Te zien wat er gebeurt. Het zijn natuurlijk niet alleen maar vogels. Maar er merk ook dat er steeds meer vlinders komen. Dat er de eerste kikkers en padden hier het ook weten te vinden. Nou, misschien komen er ook nog wel andere zoogdieren. Dus het is gewoon heel boeiend om dit gewoon allemaal te volgen. En dat is nu vanuit deze plek, maar meestal lopen rond over het eiland en de wind te voelen en de zon in je gezicht of de regen op je kleding. Het is gewoon fantastisch om hier rond te lopen. Ja, echt dus een plek waar veel mensen naartoe mogen komen van de zomer, als ik het goed begrijp. Hopelijk kan dat ook weer een beetje als de corona voorbij is. En dan kan je hier natuurlijk dus enorm veel mooie vogels zien. Ja, jij bent daar dus al de hele dag, Chiara. En je hebt al verschillende bijdragers voor ons gemaakt. Hoe is dat nou als belevenis om daar toch een heel stuk van de bewoonde wereld te verblijven zo'n dag? Nou, het voelt echt een beetje alsof je op vakantie bent. Het is overal duinen en de zee ligt hier vlak achter. En je hebt een paar vakantiehuisjes en dus een heleboel mooie vogels. En ja, het is zo stil en tegelijkertijd zo lawaaierig. Die vogels maken heel veel lawaai, maar dat is dus het enige wat je hoort. Het is echt, als je even rust wil van waar je ook woont, ik zeg, ga naar de Markerwadden. Het is echt heerlijk. Chiara van Weergaarden was dat. Onze vrouw op de Markerwadden vandaag.